Hey Hubert. Ik word hier per de vuist van jou, weet je dat? De post. De post komt straks, man. En je bent tolgeslaagd. Ga naar me zitten. Wat? Je bent tolgeslaagd voor je boekhouden. Ik voel het. Nou, ga nou zitten, man. Hoezo nou zitten? Ik wil niet zitten. Laat jij naar me zitten. Hey, zullen we anders gewoon een potje jet zeggen? Hey. Hey, kom maar. Dat was leuk. Boeken. Wat doe jij nou? Grote straat in één keer. Nee. Boeken. Oh, dat brengt geluk. Ja. Geluk? Ja. Maak het nou. Dat is bijgeloof, man. Hoi. Bij die voetballers werk ik het ook, weet je net. 3-4. Oh ja? Ja. Voordat die gasten het veld op gaan, weet je hier. Dan kussen ze de grond. Ze maken een kruisje. En ze zitten zo een doelpunt. Ik heb dat laatst nog gezien bij Sola. Boeka. Bij wie? Die Italiaanse spits. Bij Sola. Boeka. Dat stond toeval, jongen. Vier, dat was bijgeloof. Toevallig niet. 2-1. Toevallig wel, dat is bijgeloof. Ik heb geluk van mezelf. Soms. Geluk van jezelf, dat ken je helemaal niet. Je hebt weinig vertrouwen in jezelf, hè? Wie ik? Durf jij een zwarte kat te aaien? Ik wel. Ja. Durf je op vrijdag de 13e naar buiten toe? Ik zou niet weten waarom niet. Durf je onder een ladder door te lopen? Absoluut. Kijk, je maakt er niks gebeuren. Hier heb ik bijvoorbeeld mijn geluksarmbandje. Even vragen, anders werkt hij niet. Hè. Kijk, deze. Je hebt mijn ene poot. Ja, die heb ik altijd bij me. Kijk, en hier heb ik mijn hoefijzer. Die leg ik altijd in mijn fietstas. Ja, anders ga ik de straat niet op. Nee. Kijk, en deze heb ik altijd bij me. Gelukkig, mooi, hè? Dus maar kan niks gebeuren, Hubert. Snap je? Oh, nee? Nee. En als je een van die dingen vergeet, wat dan? Dan ga ik gewoon naar de Steenstraat, naar mijn muurtje. Wat? Naar de Steenstraat, naar mijn muurtje. 4 keer kloppen en dan kan me ook niks gebeuren. Jij bent zo gek als een deur, weet je dat? Oh ja? Je lijkt net Flip. Flip? Flip, ja. Die zat bij mij in de klas. Weet je wat hij deed als hij examen moest doen? Nee, wat deed hij dan? Hij pakte dan zijn boek. Hij legde dat boek onder zijn kussen. Ja. Hij ging erboven opstaan. En dan zei hij... Ik ga slapen, ik ben moe. Ik sluit nu al mijn boeken toe. En als ik niet droom vannacht, heb ik morgen van elk vak een 8. Nou, en wat had hij? Nou, hij zakte. Nou, heb je zei te liggen dromen. Flauwekul. Ik heb dat bijgeloof niet nodig. Ik heb geluk van mezelf. Soms. Maar dat zei je net ook al, Hubert, je wordt oud. Jozef, waarom geloof je toch die onzin? Nou, je kan nooit weten. Hé, hey, vol huis. Nou? Nee, jongen. Je moet het lot gewoon een handje helpen. Ach, lot, wat is er voor een vage toestand? Ik lap het lot aan mijn laars. Hey, nou moet je uitkijken. Jij brengt het lot in verzoeking, jongen. Dat moet je niet doen. Wat? Jij brengt het lot in verzoeking en dat moet je niet doen. Dan moet je heel goed vooruitkijken, jongen. Heel goed vooruitkijken. Jozef, jongen, wil eens even goed naar me luisteren. Dat is bijgeloof. Jij vertrouwt niet op jezelf, je vertrouwt op onzin, flauwekul, nonsens. Je bent hartstikke onzeker. Je bent zwak. Zwak. Heel zwak. De post. Hubert, je brief.
ben jij geslaagd. Hey Hubert, kwam dat nou om, omdat je dit deed? En zo. Nou ja, je kan nooit weten. Oh. Hubert, dat is bij haar geloof. Jij vertrouwt niet op jezelf, jij vertrouwt op onzin. Op flauwekul, op nonsens. Jij bent hartstikke onzeker. Jij bent zwak. Zwak. Heel zwak. Nou, dit was het aan ons toneelstukje.